En ik was beautiful, oh, boven het wees. En ik was zo verschrikkelijk lief voor jou. En ik en jij, op graften en op treinen en op voorvele lijnen. Zag ik steeds gevrijen, nou was jij en je man. Op computer analysts en last winter. Tried to cut both of your wrists. En nou schreef jij voor mij, ik kan niet meer slapen. Niet meer lach, niet meer iets voor jezelf, niet nooit ooit weer voor mij zoen. En mooi was je woorden ook, terwijl je menthol sigaretten rook. En een sweet voor mij zit, terwijl je sweet in mijn arms ligt. En die precieze woorden dat ik precies vergeet. Ik onthou net die rook en die zweet. En bang voor wees in jouw kale lichaam onder de koel. Summer cotton dress, niet meer te slaap, niet meer.